Goeiedag vanuit Arsen. Ja, Albanië weer maas Arsen. Iets meer verloren paspoort. Dus die afleveringen van op zijn Ziels, dat houden jullie nog te goed. Maar omdat we Arsen nog nooit aan laten zien, doen we dat dan maas nu. Ik zal jullie eens een rondje meenemen. We hebben hier een snackbar, een bandspeeltuin, een pizzeria, een zwembad en een groot restaurant. En animatie. Dus ben je juist kostbeu, dan kun je ze hier dumpen en kun je zelf lekker ontspannen genieten. En dan hebben we hier nog de Magic Golf, het theater, een speeltuin en de kinderboerderij. Ja, hier op het park is van alles te doen en je verveelt je eigen niet gauw. En hier kun je in de zomer zwemmen in het recreatiemeer. En hier een van onze pensioenspaarvarkentjes. Bij mooie jusjes hoor, kijk maar eens. Betekent wel dat je als eigenaar af en toe je spaarvarkentje moet wassen. En ook bij onze lieve vriendjes op nummer 123 wordt druk gepoetst en geklust. De bomen die je hier ziet, die staan nog in Duitsland. Want kijk, hier zo de graans over. Dan sta je in 45 minuten in Düsseldorf of in Assen, Duisburg en Oberhausen. Het ligt al bij elkaar. Lekker winkelen. En Keulen en Aken, die zien wel verder weg. Maar voor een dagje is dat zeker te doen. Als je goed kijkt, dan zie je dat de parasol nog ingeklapt staat. Want het zonnetje is nog niet zo fel. Maar bent het nu 6 of 7? Nee, een dag winkel, nog even naar de sauna en het thermaalbad. En tussen de middag even een straal om even bij de bakkerie wat te eten. En 15 kilometer verder ligt Kevelaar, een bedevaartsplakke waar je katholieke artje op kan heen.
En Kevelaar steen van de grootste ergels van Duitsland. En je hoort het, die organist blees nog even de stof uit de pupen. Na de mes doen we nog even een rondje over de mat. En hebben we zoals altijd even om café met koegen. Aan de achterkant van het park een prachtig natuurgebied waar je nog een rondje kan keuren. Zijn er zelfs een kasteeltje. En hier laat me nog even een paar foto's zien van dat aarhuisje dan aan. En voor de geïnteresseerden, de uurtjes bent de uur hoor. En ben ze leeg, dan hebben we gewoon zelf er zin. Dan geniet me nu al van ons pensioen.